Mensen. Mensen. Zijn ze al thuis? Er zijn geen mensen. Gelukkig moest ik na 8 uur. Na 8 uur. Mensen. Ik heb veel. Nogmaals, heel veel om met jullie te delen. Echt heel veel. Maar ja, eigenlijk neem ze bij jullie zijn is mij kom. En ik ga vaker nu live gaan. Ik ga vaker live moeten gaan. Waarom? Let me get more views. I'm done doing my workout for today. Nu is het de enigste vrije dag van mijn dag. Van mijn hele week. Dus dan mag ik met jullie praten. Mag ik met jullie communiceren. Echt communiceren met jullie. Als er al mensen nog daar zijn. Is je boy Miguel van Assen. A.k.a. Go To Boy. 9 gouden plak voor Suriname behaald. 9 gouden plak. Na Anthony Nesty is het Miguel van Assen. Die goud op Olympic heeft behaald. Ook weer Tori Deftaki. Bumbu Tori. Men wil altijd stoer doen, toch? Maar je doet ik de niet verstand, toch? Dat is zomaar bella mo potadoro, no. Ja, man. Black Power, Troy Sabi. Black and Power of Black Power. Is je boy J. YNI. Die kan je truitje gaan dingen bestellen. Dus mijn Fitboom. Ja, man. Is je boy Miguel van Assen again. Eigenlijk mag ik beginnen. Als ik mag beginnen met wat ik wil zeggen of met wat ik wil sharen, kunnen jullie zeggen ja. Als er nog mensen, als er de 10 lives maar delen komen, 10 bungi mikba, 9 winso meng, de bungba. Ja, man. Okwaini. Mstaki so buse wajai ni wandi me bali ala yu ai kwaini msanyete maar abon van taki. Komen jullie maar. Ik wil wat dingen met jullie delen. Ik mag het niet, maar de man heeft de kaya dus daar. Mina is pan voor taki. Ja, maar apoi kimi. Alas andi me doanga kiati. Kin fu mi ati me dumsani. Kiati e bala. Misschien praat ik te veel Alkans met jullie, maar ik ga het ook vertalen in Nederlands. Sometimes in English. Weet je? Maar als ik mag praten, geven jullie me een wenk. Nou, ik toevoeg nog eens aan je live. Na pieken en geen live zijn, ik weer. Denk je met je invest, ik was sowieso maar. Jouw Chivello, wie gaan? Oké, dan ga ik beginnen met wat ik wil zeggen. Eerlijk, jullie gaan me vaker live zien nu. Omdat wanneer men niet hoort, wanneer men niet wil luisteren, ga ik altijd hameren. Want ik heb al lang. Ik zit al lang. Yo, Dico. Ik zit al lang achter ze. Ja, man. Nyawa tanga woko boy. Miguel van Assen Diesia. Je tapu mofu. Maar ik ben een hardwerkende jongen. Jonge man, jongen. Niet oude jongen, maar jongen. Ja, man. Nyawa tanga woko boy.
En dat zo'n sama is me ke pikinenge. In de zin van, regering is me ke pikinenge. Elk jaar, elke jaar, van januari tot december, presteer ik voor het land. Ik presteer voor het landje. Elk jaar presteer ik voor Suriname, niet voor andere landen, voor Suriname. Sinds 2011, 10 jaar al ben ik bezig met atletiek. 10 jaren, 10 lange jaren. Up en downs, maar 10 lange jaren. 10 lange jaren. O weli fu mami otaki. Kami abi puso sama guadoto. Da. Als je me ziet, boy me otaki mama beta taal nou je boy. Me ko pinam se even aan Nederlands die na. Nee, so sorry. Maar Theo Shimio shake hey, alles aan voor me de boom. Alles zit in place. Maar het is nooit zo. Nooit zo geweest. Theo Shimio shake fade kai Theo Shimio shake ik heb vast ons aan mijn taki. De doe die sigimi, de doe die sigimi, ze hebben dat voor me gedaan, ze hebben dat. Het is nooit zo geweest. Maar ik ben een jongen die altijd mijn mond dicht deed. Ik heb mijn mond altijd dicht gemaakt. Baka Feshibo, je altijd tap hem of. Je begrijpt? Maar altijd de meisje mee ke pikinenge. Altijd de meisje mee ke pikinenge. Mensen, ik heb 9 gouden medailles gehaald voor Suriname. 9 go-to medailles. Ana 10, ana 7. En 9 go-to medailles. 9, 9 go-to medailles mi winigi sana. Changa no. Sama be in Libya. Sama be in Libya. Okay. Sama bi. We shake okay. Mina next. Fuso sama se efie lukumida de. Mina next. Boy. No na lafu sanyo. Wakai mi go to boy in the same fan. Milai medaille mo omen voor de atleet ja. Milai medaille mo omen voor de atleet Jennifer Joe, thank you. Milai medaille mo omen voor de atleet, omen voor de sporters die is ja sana ja. Je begrijpt? Mina next. Oké, dat je takia discrimineer baka, adjuka nenge boy. Ni se ja nenge mi paf koroni, adi salig moeder Trisha di dede. Afumongo, kabiten fumongo abede. Maar mij nenge tu. Maar de maana ik me erne voor. Sorry, ik ben uit mijn discipline moed weggegaan. Omdat je vaak, nu ga je me vaker horen praten. Deze gevechten is niet voor Miguel van Assen alleen. Wat ik nu doe, is niet voor Miguel van Assen alleen. Is voor alle de taalsporters die de Eina Sevi probleem ja. Zijn in hetzelfde probleem hier. Je begrijpt? Mijn slogan nu is: Mino kan de ja konde da konde no ma de gimi. Begrijpen jullie me? Begrijpen jullie me? Ik ga jullie uitleggen waarom ik zeg: Mino kan de gisranang, dat sranang de gimi. Mia sikjati man. Mijn hart klep, ik heb een probleem met mijn hart. Niemand wist het en niemand van mij op me uiting konono. Jullie kunnen sharen, jullie kunnen delen. Het zou graag beter zijn voor mij. Echt. Jullie kunnen sharen en delen AUB voor me. Dat zou beter zijn. Ik ben een hartpatiënt. Sinds mijn eerste gouden plak dat ik behaald heb, ben ik een hartpatiënt. Dat ik sabio tanga mi mentaliteit de. Dat mi nee span data balin sinds ten taki mi nou poi do atletiek. Ik kan geen atletiek doen. Maar God heeft je plan geschreven op aarde hiervan, zo gaat het dingen. Maar jij kan het altijd veranderen. Dat even kan dede jakonde me jumpo tap mi ban.
Me jumpo tapabanda, mi fadon flow, win go to me da egislanang. Wat geeft Suriname maar weer terug? Niets. Temp winnie, komen jullie naar dingen, fame. Temp kon winnie give een cadeau en nadien. De dag erop, even, hoe mekelijk over de karen voor propaganda. En nadien zijn jullie klaar. Nee man. Maar wanneer ik achter de schermen moet trainen, ik braak elke dag 3 keer per dag moet ik trainen. Waar zijn jullie? Wanneer ik om jullie support vraag, waar zijn jullie? Jullie sturen me naar daar. Elke keer moet ik hetzelfde dingen oppikken, boy. Elke keer als CD, elke keer hetzelfde CD weer pikken. Het gaat niet, man. Sinds 2011 ben ik begonnen. Sui, sabia sui. Puto, Javier, what's up? ¿Cómo estás? ¿Está bien? Yeah, man, I'm in my country, mate. Yeah, sinds 2011 ben ik begonnen met mijn 14e jaar. Ik ben laat begonnen. Met mijn 14e jaar ben ik begonnen. En dat heb ik talent. Mensen, weet je wat zo erg ook voor mij is? Suriname, Facebook fans. Weet je wat zo erg voor mij is? Adidas van buitenland moet een talent in Miguel Van Assen zien. Niet Suriname, hè. Adidas ziet een talent in Miguel Van Assen. Kan je nou even staan? Adidas is een talent in Miguel Van Assen, maar geen enkel ander bedrijf in Suriname die ons moet supporten als topatleten. Geen enkel ander bedrijf in Suriname, hè. Geen enkel ander bedrijf. Maar Adidas, want trek onder bedrijf, moest kosten een talent in me. Dat je biggie, lek mino for. Dus, lek mino, wat moet ik? Lek mino verdiening. Men ziet me, boei. Dat is sabi, dat de chima de op, luku op na mi de sap zo pijn me firi, welk pijn in me binnen zit en welk handeling men me geeft. Ik kost me dag me uit. Dat Amiguel van Assen die tampo ja 3 keer per dag, elke keer trainen. Ik heb 2 jongetjes. En dan ga de man met sport het toch. Ieder die atletiek deed sinds 2011. Sinds 2011. Ieder die atletiek deed sinds 2011, zeg ik het weer. Ieder is gestopt. Waarom? De man heeft een support, de man go doen aan woko, de go doen aan bij. Ik kan dat niet meer doen. Anders moest ik in het begin dat doen. Ik kan dat niet meer doen. Anders moest ik het in het begin doen. Ik moest het in het begin doen, maar no voor mij go, dan niet dat ik go ook was nee, maar mij heb voor nyang. En weet je wat zo erg is voor me? Teme luku de soort sanya. Teishi, Ching, Messi. Ik zeg, papa, ik heb honger. Dat je een gaan atleet. Je begrijpt? Je een gaan atleet. Dat je chilluku, papa, ik heb honger. Dat je nog maar profiteren, ja man. Je begrijpt? Je ziet de steden die met mij in Libi. Dat mijn madde dat a bloedklak want voor de Heer. En want voor de Heer, mina. Ik kan je niet, maar want voor de Heer. Die moet je pimi. Ik heb het niet goed. Die moet je pimi, maar die moet je pimi. Dat je kosim do mi madi dede. Mi madi dede. Ya bigan koloku boy, omdat je een atleet. Maar ya bigan koloku. Poebe mi bakabia. Ik roep geen namen, maar in begrijp. Poebe mi baka. Kosim do mi madi dede. Bika mi a ye pimi suku ya bien kaba. Ye pimi suku mam yu abeng ba. Isabi, dan moet ik dan mijn proces ala de zijn in Libi. Je begrijpt, men die me niet ziet. En even ja sabi, nog wat mensen, als je me niet kent, als je mijn probleem niet kent toch? Even ja sabi een probleem. Nataki me film se omdat me sabi fa me meke me in Libi. Isabi cha de yo poto.
Jou taki mi a bien bon om inform dat mi sabi sa mi meke me in alibi. Isabi. Boy sa mi taki mi akaba wa feti di mi feti ya. Mi coach weer heeft takanga demandis toch. Mijn coach is echt mooi om met deze heren te praten. Met Suriname, een regering, ook dat regering. Misman op Benyanyang. Laat me zeggen, elk topsporter in Suriname, Jair, Renzo, kijk om, Tosh, we kregen natuurlijk voor het regeren wat, want dat is een probleem. Maar als aan die want hij toch, mi buba ja regering. Dat is nog maar jepi mi, de nee man shimi, de nee man sumemi. Ze zien me niet als held. Dat moet ik niet zeggen. Dat moet ik niet zeggen. Huh? Ze zien me niet als held. Een gaman die we kijken van de KND. Ik moet zeggen, het is moe man. Het is me zat. Omdat ik telkens moet bedelen. Dan moet ik jullie het laatste, boy zeggen. Ik heb 9 gouden medailles. Ik heb al 4 gepand. Om te leven. Zo niet mijn libi. Ik heb nog zeer ding mijn libi. Ik weet dat het niet iets goed is. Maar ik heb nog zeer mijn libi. Want telkens mijn oma, ik go beki. Ja, en ik moet niet zo in een situatie zijn. Maar met tegen de man, mijn hele leven ligt nu onder. Boy Sam. Boy Sam. Usabi taki. Aga atleet die is ja bussen. Kale u denk je tem de asama wagi me leni. Mi libia de bon, mi libia bon mooi de fu ja. Isabi die me tangam sefi. Je begrijpt? Omdat ik sterk ben. En omdat ik weet, me wacht ja aan nummer 1 na one day no me wachti. Dat isabi. Dat me tangam sefi, dat me ganga atleet. Mi nou taki me jalusonga mama mi ganga atleet de power sana neki lazy. Go to medaille gisanang, negi lazy, vol lazy me abi record in het buitenland. Een aantal keren naar Weka geweest. Maar dan met allergie uit Desania. Dan is je voor niks. Niets te zien, maar net als niets. Grote ambassadeur, nego je me actie. Bravo voor jepi. A bravo me go actie voor jepi. Utaki bravo gimwagi, pia gimwagi. Lanti gimiosu, pede gimiosu. Minta je om me verdient toe? Kan je oké? Kan je oké om te je om me verdient? 1500 SRD verdien ik maandelijks. 15! Dan heb ik 2 kinderen, hè? 2 kinderen. En ik sport nog op een topniveau van Suriname. Op het topniveau van Suriname sport ik, hè? Niet van Suriname alleen. In het buitenland is dat de gelijke voor Messi in mijn sportdingen. Dan ben ik nog jong, hè? Dan nou mim go, baka want to mim go Olympic. Ik kan niet naar Olympic gaan zonder support die bij acties man. Dat ganga man ja ga hey pesi me tijgi de me legde uit. Nou go ja. No. Ana so de je pis investeren in mim. Ik heb meer in me. Ik kan aantal meer nemen. Ik kan 9 meer nemen. 9 gouden medailles meer kan ik niet meer voor Suriname nemen, maar nee. Nee. Tede du sande du fu sama meshi sama is hani. Ze doen isabi stelan sani ma asama di mu yepi sama sefi di mu yepi de sama sefi di mu yepi en hij push ding. Ik heb het tegen ieder die weet dat ze zijn op die weten dat ze op een hoger niveau zijn en toch. Maar neem taki positief. Ik kan dat niet meer inhouden man. Ik zeg weer, ik ga telkens live moeten komen voor ze man. Voor de regering. Neem keinen toe. Moet ik namen roemen. Ik ben naar Marines Bay geweest. La, pek jou je pimi. Nee. Niemand, ze zien me nog steeds als een kleine jongen. Toen ben ik toe. Eentje van 4 en eentje van 2 jaar. Ik want voor de ene pampers, papete en zo. Ik ben naar Marines Bay gegaan. Nee, pek van de kan. Ik ga zoeken. Belfort man, fadeka een model voor fadeka. Nee, dat pek. Even die draai loon toe. Ze weten dat ik het hulp nodig heb, hè. Maar hetzelfde ding doen ze, die draai me. Belfort, nee, ik hoef make contact. Hey,
Le kwam chimboy de mij pa de kare mi. Maar het kan niet man. Ni trainer seef je welly. Trainer even zeggen, ano tak moro. Gewoon aan mij stop train me. Brunsi. Tem je goneng. Meneer VP, de VP. A VP. Ke mi biabif ke. Pap. Boysa. Yes, I mo fu sefi taki. En if I want taki me lei, mi mani altijd ni wakanga bewijs. Omdat de taki, mi sapsa yo taki to. Ja bim fanga, I blam 1 keer. Goseli de medalje fi, goseli. A president chant mi be gosukufu soye ngala de medalje a cadeau di de gimi. Ta mai blokkeer mi fum gona man. A konfum seli de ngina bi money. Ik heb niets. We zien ik ga oké na neem de naam Miguel Panasen a.k.a. Go to Boy die mi magimi a.k.a. Go to Boy die mi masalak magimi neem mi abi ma waarde sani no nee dan mi taki bauta be holi mi ahete bauta be holi mi ahete mo sama itsi skifi ya Gordon Chown Gordon boy. Boy, mensen, ik zeg het weer. Mensen, ik zeg het weer. Ik ga vaker live moeten komen. Er zijn een aantal, maar ik wenk jullie maar. Ik ga vaker live moeten komen. Ik train 3 keer per dag. 3. Moest je oppo, me train. Moest je kom, me train. Boys, boys, so sama sensatie sande du de nee isabi sensatie weet je wat misabi dat je sabi sa sensatie het is precies sensatie kan niet meer te man echt het kan niet meer ik kan mijn mond niet altijd dichtmaken voor jullie man dan weten jullie dat jullie me echt diperen in de zin van jullie zien me als niets. Jullie proberen me niet te helpen wanneer ik kom. Ze schrijven gewoon pap, zo gaan dit voor me doen en dit. Pakatem go de pringas aan een snipperblad. Het is een snippermachine. Het is niet zo man. Weet je wat 1500 SRD is om te verdienen? Mijn trainer ergerder. Voor mijn trainer is het ergerder. Maar mijn leven kennen jullie niet hè. Even mijn pochado wou sabien. Maar mijn bit toepikking altijd zeg ik het. Altijd zeg ik het. Ivan die medailles van me, no be 4 voetjaren en kwast en amoro. Je ziet, ik promote mijn medailles dingen niet. Ane gimia power mo, ane gimia hala, de man gimia hala. De man gimia tanga. Maar jij doe disi, fusama mushi, balining. No ji. Miguel Panasen heeft jepi mi. Bikam ya bia jepi fufa nodu. Ik heb jullie hulp nodig. Jepi mi dat die want taki eye. De piki nenge kwa bakanda. De piki manje kwa. Idenki de. Mina ogolegi de to taki ai de. Da me verdien bigi money. Miguel Panasen verdien bigi money. P nasana naja. Nou, als je want zolang je na money, je kan niet met ze. Nee. Het gaat niet zo. Mijn leven is niet goed daar, mensen. Mijn leven. Boy. Als je maar zo'n bij jou. Maar mijn liggen, als je maar jou zo. Dan je ook want aan. Kan je me zo je pe me tang. Want ik zeg dat ik meer dingen ga zetten, toch? Dan je zo je pe me tang. Ik ga jullie wijzen waar ik woon. Ik zeg dat ik een aantal keren live ga komen. De nee, telkens me long, dan tramai blokkeer me, dan zetten ze me beneden, daar wacht ik. Ambassadeur van Suriname, sportambassadeur van Suriname, hè? Sportambassadeur van Suriname, toch? Luister jullie goed, sportambassadeur. Ik probeer contact te maken met de president. Men laat me 4 uur lang zitten daar. De noanko tek mi pem de dape. Dan is het toch gewoon rustig. Ze zeggen, de denken me weer niet, maar men laat me gewoon wachten. Isabi, terwijl de saptak de no one me go. Ze willen niet. Ze willen. Ta ahat die wan me de ja. Ik blijf dat herhalen. Omdat Nyasikiati man. Akonde verplicht voor je Miguel Panasen plus de transporter die daarbij komt. Maar de hoog en droog tamasi dousu.
Dan hij doet niks, maar die verdient gambi, die moet je money die me van nodig. Ik eet niet goed voor een sporter die moet dood, die het daarna level ten ape. Ik eet niet goed voor een sporter die op het level van Messi is of van de Biggie dag hoeft me dat pesrefi. Dan ben ik top 10 van het wereld, top 20 van het wereld. Dan eet ik niet goed. Maar ik moet hard mijn prestatie neerzetten. Omdat ik mentaal sterk ben. Ik heb 7 jaar school verlaten. Ik zit nu op het HAVO. Minogomoro. Maar 7 jaar in mijn scoren. Voor atletiek, voor mijn sport, voor mijn winnige sana. Dat is aan Apo. Je doet niks in baka. Je zou mijn kans niet bevinden voor Gweko op een landia. Ik ben nu te België. Tap A-ranking midden. Je zou me de ook gimme. Weet je hoeveel ze me zouden geven? Maar kon de dim stakje mi kafade ka mi potenta om een karta zo. Maar pikje kon de en sama iedereen in het buitenland van mijn sportwereld kent Miguel van Assen. De sabia boy die altijd ik klap en zegt no matter what. Hij gaat presteren, hij gaat iets doen. Iemand die van het publiek houdt, iemand die echt gaat presteren. Iemand die de saptaki temko de stake hype jij niet. Ik ga dansen voor zich. Maar ten kwasana ja niets. Oké, ja gefeliciteerd voor 3 dagen, maar dat ben je vergeten. De chimang, de ching youth, de youth ja, zo is dat desma die sab ja, Miguel van Assen, klaar. Maar men waardeert me niet. Of ja, judo voor mijn propaganda of zo, dat de long komt. Maar men waardeert me niet. Men waardeert me niet. Sai gimme. Bravo, sai gimme. Kemaxi, sai gimme. Je ke baka, maar sai gimme. Je pimka, je support mika, je shifa jo bigi sene sanko e. Allah day me go live. Omdat ik het voel toch. Sau gimme. Me beg you pikim sau gimme. Konde sau gimme Suriname wat heeft u me gegeven? Ik gimme osu. Ik gimme osu na ini you osu metano. Ik gimme wagi. Ik gimme bumbu money salaris. Salaris 15 bar keserde. Sama je verdient dat die. Maar schoonmachter ze heeft verdient moasande. Miguel van Asama ala de ime train. Ten wini e lonkong. E lonkwa play niet lonkoso. Sai gimi. Pikimi me begi ba pikimi. En miam denkim kabaya. Anayam kaba. Komen meer. Want daar meneer Alvin die weye. Meneer Alvin. A kosim domi ma. Altijd zeg ik dit. President Chantay taki. Efi apoi. Gimi de sani. Da mi se efi seka. Enya loi de maya bakai ke piki isabicha ate fa asi wa igo so va de senem go so va de senem men set hoog en droog op de fade ka en na ispanga mi musabi pa menyang cha yudo min pai blap min pai costa min pai fade ka en per pansani sampanti bikam sabi ye fasine me lasi ika train fai wani ma ye fasi lasi. Omdat hij nog maar serie go to me die win gaat kondre. Maar ik moest dat doen omdat ik geen uitweg had meer. Je begrijpt? Maar mijn libe go bungiu. Hoe is je staat? Maar mijn libe go bungiu. Hé, wacht even. Ik heb maar pang van mij. Ik weet niet. Nou, omdat de mij wil niet meer dit op. De mij is een poepje en geet om missie saai. Ala you me train. Ala you me train. We pinau sefi. Mi coach schreef at de bram tapu no. Mijn coach wordt moe van me omdat hij mij stak in mee taki toch. Is Messi no bij taki toch? Messi was niet aan het praten hè. Messi was niet aan het praten. Boys. Is dat niet zo? Messi hebben taki toch? Jullie hebben het zelf gezien. De Messi was niet nooit aan het praten. Maar Jama taki stak de vade kara a Sani Burma vade karing. President voor vade karing. Maar mi nooit no bij taki toch? Altijd wo men me. Ja sa van min taki min debat nyanga sama. Ik ben niet zo die. Omdat neem ik mijn resultaat sorry. Ik laat mijn resultaat altijd voor me praten. Ik laat mijn resultaat altijd voor me praten. Ik zei van ik ga niet lang gaan, 30 minuten, dan ga ik dingen. Maar guys, dankjewel. Dat was Sabi. Morgen weer.